In het landschapspark bij kasteel Elslo keert langzaamaan het beeld van vroeger terug. Voor de tuin van het kasteel is het een iets ander verhaal, want die is speciaal aangelegd voor natuurliefhebbers die zich inzetten voor het groene erfgoed. De tuin is mooi aangelegd, maar die heeft niet altijd gelegen hier, hè? Nee. Het is een helemaal aangelegde tuin door het IVN. In de jaren 60, 70, toen het kasteel van de gemeente was geworden, kwam het publiek er ineens in. En toen kwam het IVN met het idee om hier een tuin aan te leggen. Nou, die heeft 50 jaar lang gefunctioneerd, totdat de buxusmot kwam. Ja. En van alles? Ja, alles was kaal, dus hun hele opzet was weg. En toen zijn we met IVN rond de tafel gaan zitten en heb ik gezegd, nou, wat zullen we eens een nieuw ontwerp maken voor de komende generatie. Ja. En dat is dit geworden. Dit is een stukje groen erfgoed. Dit is uiteindelijk ook weer groen erfgoed geworden, zoals het hele park, dat heb je net gezien. Ja, maar er zijn ook andere kleuren, toch? Daar zijn rood erfgoed en dat verwachten mensen altijd bij een kasteel. En we gaan kijken, we kunnen hier het poort uit naar de watermolen, want in het kasteel zit de watermolen. Een molen in een kasteel, bijzonder. Ja, het is heel bizar eigenlijk. En dat is de geschiedenis van zo'n monument. Dat in de loop van die tijd die molen die hier gewoon lag een onderdeel geworden is van het hele kasteel. Maar hij is er dus nog steeds. En in de jaren 80 is hij gerestaureerd en hij wordt aangedreven door het water van de Slakbeek die van het plateau komt. En dat wordt hier gestuwd en je hoort het water kletteren. En dat valt dus dan daarachterboven op het rad, waardoor de molen aangedreven kan worden. Dit is al het eerste rode erfgoed wat we zien. Ja, dat is meer, hè? Er is nog veel meer rood erfgoed, kom maar eens mee binnenkijken. Toen ik wapenkamer hoorde, dacht ik aan bajonetten en zwaarden. Maar het is niet zo, hè? Nee, dat is heel logisch dat je denkt, Robert. Deze kamer heeft zijn naam te danken aan de familiewapens die hier bovenop staan. En die geven ook meteen aan hoe oud deze kamer eigenlijk is. En we hebben ontdekt dat dit een van de oudste neogotische kamers van Nederland is. Ja, welk jaar ongeveer? Ja, we weten niet zeker, maar we weten dat die van voor 1844 is. En dat komt omdat hierboven de wapens, daar zie je de geloes, dat goud op zwart. Die heeft ooit de kamer laten bouwen. Maar zijn zoon is in 1844 getrouwd en die heeft zijn wapens erbij geschilderd. Dus we weten dat deze toren met deze kamer van voor 1844 is. Ruim voordat Cuypers, iedereen kent die in Nederland, hè, de neogotische architect. Maar daarvoor was deze kamer er al. En wordt u nu hersteld in oude glorie? Ja, natuurlijk. Bij het Limburgs Landschap willen we natuurlijk alles picobello gerestaureerd hebben. En we zijn begonnen met deze kamer met heel veel steun van allerlei organisaties om te zorgen dat we het op de allermooiste manier kunnen restaureren. En Dirk Olaf Gede, die daarachter bezig is, die heeft deze hele kamer gerestaureerd. En we hebben ook een restaurator gehad voor al de wapens die hier zitten, want die zagen er vreselijk uit. Ja. Maar nou is het prachtig. Wat is er het moeilijkste aan hier trouwens? Het lijkt een puzzelstuk, toch? Ja, het zijn heel veel losse stukjes die zijn samengesteld. En er zit ontzettend veel krimp in de paneeltjes. En die proberen we het allemaal weer netjes passend terug te zetten. Ja, er mag geen kiertje in zitten? Nee, het moet allemaal netjes aansluiten. En alle ontbrekende stukken, daar zetten we nieuwe stukjes eik in. En dat wordt dan allemaal weer netjes op kleur gemaakt en meegenomen in de afwerking. Ja. Besef je de historische waarde van wat je doet? Ja, zeker. Het is een bijzonder interieur en ja, het is geniet om deze plek te mogen werken, zeg maar.